Katendrecht heeft een verleden dat er niet om ligt, maar ook veel charme en historie. Zie dit pand, Katendrechtse Laan, hoek Rechthuislaan, Belvedere. Voormalig café. Talloze feesten zijn hier gegeven. Menig zeeman heeft zich hier losgescheurd van zijn liefje. Dit was het pand van de legendarische Kit Kat Cotton Club. Het bood onderdak aan onderduikers in de oorlog. Wat een geschiedenis. Maar het verval is totaal. Verval. Verzakking. Het werd een bouwval. Gelukkig is er nog de liefde. De echte liefde voor het historische. Woonstad Rotterdam ontfermt zich over Belvedere en het buurpand. Belvedere staat dan nog schever dan de toren van Pisa, vooral rechtsachter. Fundamentele problemen vragen om fundamentele oplossingen. Gorberg Fundamenteel stelt een herstelplan op. Een ingenieursbureau rekent uit of het haalbaar is. Woonstad krijgt Europese subsidie zodat Gorberg aan de slag kan. We slopen de vloer, boren 41 buizen, 21 meters diep de grond in en vullen die met beton. In de muren worden grote gaten gehakt, inkassingen. Die worden met een zware wapening verbonden met de nieuwe vloer die rust op 41 palen. De spouw tussen de panden is groter gegroeid door de verzakking. We halen er 9 kuub vuil en afval uit, van bouwafval tot kogelhulzen. We moeten, om bij het vuil te komen, grote gaten in de muren maken. Omslachtig, maar de enige weg. Met behulp van vijzels trekken we de vloer omhoog, waarbij we de palen als afzetpunt gebruiken. Beetje bij beetje. Pand Rechthuislaan trekken we rechtstandig 20 centimeter omhoog. Belvedere tot bijna 90 centimeter op sommige plaatsen. De panden scheuren zich los van de oude fundering en komen op de nieuwe palen te staan. Kaarsrecht en trots. Net als wij. Nu nog een flinke renovatie en de oude gebruiker kan erin terug. Kaap Belvedere, het verhalenhuis van Rotterdam. Gorberg heeft moeite zich los te scheuren van dit project dat ons maanden heeft bezig gehouden. Maar we zijn, net als zeelui, altijd weer op weg naar nieuwe horizonten. Ander werk wacht. Vaarwel, mooi Katendrecht. Tot het volgende project.